Maar dan wil ik ook niet meer wakker van liggen of zo. Kater. Ga ik dat nu al delen? Ja. Stuur me dan een berichtje en wie weet zien wij elkaar snel. Even multitasken. Er staan er goede dingen op. Veel reizen, liefde. Wie drinkt er dan ook zoveel champagne? Wie doet het dan ook? C'est moi. Moi. Oh, heb ik paracetamol. Champagne gedronken, jochems gedronken, bier gedronken, geen water. Nergens tussendoor eventjes een glaasje. Goedemorgen, jongen. De kater. Sam. Waarom is het toch altijd... Oh, dat ziet er ook echt schitterend uit. En dan ineens is het gewoon 1 januari. Het is 1 januari. Tijd voor een nieuw jaar. Ik hoop dat jullie hele fijne, warme, gezellige feestdagen hebben gehad. Mijn feestdagen zagen er ongeveer zo uit. Maar dan wil ik ook niet meer wakker van liggen of zo. Dat dus. En ik wilde vandaag heel erg sportief beginnen. Maar ik ben net tot de ontdekking gekomen. Ik weet niet of ik het moet delen. Dat ik echt een blaar zo groot als mijn hele voet ligt open. Dus dat worden geen schoenen aan. Wordt niet hardlopen. Misschien doe ik gewoon morgen zo. Pats! Take 2. Poging 2. 2 januari. Katerloos, gedoucht, gesport, goed begonnen vandaag. Los van beter eten, minder drinken, meer sporten. Even die voornemens geparkeerd. Zijn er dan dingen die je altijd aan het begin van het jaar doet? Een soort van traditie of zo. Let me know. Ik ga beginnen met een grote schoonmaak. En nou ja, zie jullie daarna. Bezig geweest, zijn heel eind gekomen, nog niet helemaal af, maar goed, dan heb ik ook wel ieder kastje en dingetje en stoommachine, ramen, alles gedaan. Het wordt donker, dus dan moeten we de staakerven uit. We zijn weer in de bus. Ik trek even een truitje aan, want het is hartstikke koud. Ja, die lag nog in de... Auw! Fuck! Waarom ben ik altijd zo dom? Het wordt nu al dik. Goed gedaan, Sanne. Anyway, ik moet even wat eten opwarmen. En er zijn nog wat dingen die ik jullie wil vertellen. Dus dat gaan we even multitasken. Oh, fuck. Dat doet echt wel zeer. Vers pakket met groenten en kip en noedels. Anyway... De meeste van jullie hebben natuurlijk al mijn avonturen gevolgd in 2024. Dus daar hoef ik niet ervoor te vertellen wat voor topjaar ik heb gehad. Echter, de laatste maand heb ik nog wel iets gedaan wat heel hoog op mijn lijstje stond. Ik heb namelijk een... Nee, ik ga het niet verklappen ook. Ga ik dat nu al delen? Ja, ik ga dat nu al delen. Komt-ie. Weet je wat ik gedaan heb? Ik heb een drumstel gekocht. Ik ben zo enthousiast. Ik wilde mijn hele leven al leren drummen. Hij is geleverd. De doos is zo groot dat ik erin pas. Ik moet het nu in elkaar zetten. Oh, I can do it like this. Zo, zijn we dan. Volgende ochtend. Gisteren kwam ik erachter dat ik geen speaker had, dus geen geluid. Heb ik een box aangesloten. Nu gaan we dus beginnen. En ik zal even de camera draaien. Dan kan ik je laten zien op mijn scherm hoe het eruit ziet. Het ziet er zo uit. Ik heb een YouTube kanaal gevonden. En dan heb je bijvoorbeeld beginnersserie met easy, medium en hard. En als ik dan
nu even naar de easy gaat, dan zie je difficulty easy. En dan is het een bekend nummer. En dan kan je hier zien wat voor noten het zijn. Je kan hier meekijken hoe die persoon het speelt. En dan doe je gewoon eigenlijk heel langzaam opbouwen naar een steeds moeilijker niveau. Poging 1. Poging 1. Oh shit. Soort Guitar Hero. Het is echt een soort gamen. Het is gewoon een soort van game, alleen dan met stokken. En ik begin het ritme nu een beetje door te krijgen. Ik denk dat ik nu zo'n 5 uur achter het drumstel heb gezeten. Ik vind het echt helemaal te gek. I freaking love this. Ik vind het echt helemaal te gek. Iemand die drumt, vertel me eventjes, geef me tips. Oké, ik wil heel graag feedback. En daarnaast heb ik een andere vraag voor jullie. Want ja, zoals je misschien kan zien ben ik helemaal into nieuwe dingen doen. Verven dingen, alles. Dus heb jij werk, een hobby, een sport, een muziekinstrument, een activiteit, een cursus? Wil je me iets laten doen, zien, horen, voelen, ruiken, proeven, etc. En kan je mij een dagdeel of een dag mee op sleeptouw nemen? Stuur me dan een berichtje en wie weet zien wij elkaar snel. Want ik wil dus heel graag nieuwe dingen proberen. Dus ik meende het. Als je wat in gedachten hebt, stuur me een berichtje. Want als ik in Nederland ben, wil ik dus nieuwe dingen proberen. Doe het. En dan. Dit was mijn vision board. Mijn moodboard voor 2024. En eerlijk gezegd, ik heb hier echt fucking veel van afgestreept. Dus ik ben daar trots op. En nu moet ik eigenlijk natuurlijk een vision board maken voor 2025. Maar goed, eerst koken. Ik ben natuurlijk weer de helft vergeten te filmen, maar na het eten ben ik begonnen hoor. Tot nu toe is dit het. Er staan er weer goede dingen op. Veel reizen, liefde, vrienden, creëren. Heel veel creëren bij de Staakcaravan, atelier, kunst, muziek, alles. Sowieso gewoon creëren van je hele leven is het beste wat je kan doen. Maar voor nu is het tijd om lekker te gaan slapen. Ik ben benieuwd of we morgenochtend wakker worden, want het is nu echt heel koud. En hoe we wakker worden. Het zal vast goed zijn. Tot morgenochtend. Met rusten. Dit is echt het beste gevoel ever. Ik kom net uit de bus om Dirk uit te laten. En de zon schijnt. Kijk nou, ik mis de zon zo erg. En als je in Nederland woont, weet je hoe zeldzaam het is. Want ik denk dat ik serieus al 4 weken geen zon gezien heb. Dus dit is echt de beste start van mijn dag. Goed, ik ga ook lekker genieten van mijn dag. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende.